Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is alweer zoiets. Aanpoten met Ton en Diana. Of andersom met Diana en Ton. En dat doen we natuurlijk bij Limburg Plant in Echt. Hey, hallo Diana. Hoi. Overal de mensen zijn op vakantie, maar Diana is aan het werk. Ja joh, moest toch ergens, dat moet verschil zijn. Heb ze luxe paard en heb ze werkpaard. Ja, maar dan zie je dat hier gesloten is en je zit toch aan het werk. Ja, dat klopt. We hebben inderdaad in de maanden juli en augustus hebben we de maandag en de dinsdag voor de verkoop de poort eigenlijk toe. Natuurlijk, jullie kunnen ons wel telefonisch en per mail bereiken als ze bestellingen willen plaatsen. Maar goed, dus achter de charme gebeurt er een hele hoop. Dus eigenlijk werk, daar komen we bijna niet aan toe. Ja, en nu hebben we eigenlijk echt 2 volle dagen dat we van 's morgens 8 tot 5 of soms van 6 tot 3, ligt eraan hoe warm het is. Ja, dat we reëel gaat werk kunnen verzetten. En ja, dit moet ook gesnoeid worden, gekeerd worden, opgeruimd worden, bemest worden. Ja, nu is eigenlijk wel de maandag en de dinsdag ideale dagen voor ons om dat te kennen doen. Ja, ik dacht al dat het zo groeide, maar het groeit niet zo. Dus je doet er toch een hele hoop werk. En ik dacht altijd zo, wat staan die toch netjes te bij, die planten. Ja. Maar nu weet ik gewoon waardoor. Die moeten inderdaad ook gesnoeid worden, net zo wie weer naar de kapper gaan. Gewoon in de kapper, dan greuten en het greuten en dan werden de horen te doen. Hè? En dan kreeg ze splitteren. Hè? Waarom zei ze dat je niks zo dun zijn? Jongen, het is toch het is niet te geloven. Ja, en ook zo, ja. Dus fijn alles ordenen. Natuurlijk zijn er ook dingen wat kapot gaan. Er zijn nog planten die moeten weer ompotten. Dus die werden in een grotere pot met nieuwe turf gezet. Die werden weer bemest. Ja, en dan kunnen die nu nog een fijne groeispurt krijgen. En dadelijk in het najaar, of als mensen nu tussendoor komen, ja, die kunnen dan geplant worden. Ja, dus zo... het zal rot zijn voor de lui als ze een plan met kregen die kapot gaat of zo. En daarom zien ze dan ook nu dat alles er wel netjes bij zit en de slechte droedwerk wordt. Dat zien ze niet veel. Nee, ja, en ze hebben ruimte nodig natuurlijk. Als ze zwintjes kaal zijn, kunnen ze fijn kort naar elkaar zetten. Maar als die in blaad gaan komen, het is zo bij die boom, die gewoon tegen elkaar groeien. En dan zetten we ze oud in, dan hebben ze meer ruimte, krijgen ze meer leeg. Ja, en dan staan ze ook wel prachtig erop. Dus dan kan ik ze zo komen ophalen voor te planten. Want planten kunnen er even goed doen. Hè? Ja, planten gaat gewoon door. Ja. Als je nu in de tuin een boom wil spotten, dan kan dat zeker. Ja, want ik neem aan dat bomen goede kopers zijn als ze op vakantie gaan. Ja, het ligt eraan wie groot in de tuin is. Hè. Ja, maar van de andere kant heb ze veel meer wel. Want ik kan ze elk jaar opnieuw naar kijken. Ja, dat is. Ja, en ook nu zo mensen wat echt denken van ik wil op het najaar gaan poten. Die kunnen natuurlijk ook de kwikkerie bezoeken. En eens rond gaan kijken van wat vind ik mooi. En als ze een eigen boom zien van dat vind ik een mooie boom. Dan wordt er een lintje omgemaakt, naam opgeschreven, telefoonnummer. En dan bellen we ze tegen de tijd dat we ze uit gaan doen. Ja, dan werden ze dan gewoon nog naar rijden totdat ik ze kan halen. Ja, ze stonden in de kwikkerie of ze blijven niet in het pot staan. En ja, dan inderdaad werden ze verzorgd. En tegen de tijd dat dadelijk de buim weer uit de volle groen kunnen gaan. Dat zal ergens november, december gaan worden. Dan kregen ze een telefoontje. Dus, Hé, schoon. Ja, dat vind ik wel fijn zeker. Laten we eens een stukje door baan gaan kijken, daar wat hier allemaal gebeurt. Want onze snoeiman. ja, hij is altijd aan de gang, Kees. Hè? Ja. Dus ook kapotte takjes, een beetje vormsnoei. Dat is eigenlijk Kees zijn sterke puntje. Normaal in de kwikkerie, maar nu ook hier op het verkoopterrein bij ons. Dus ze zuigen ook de takken, dus een hoop takken, omdat die gaat kort op elkaar hebben gestangen. Ja, dan werden die gesnoeid en dan kregen ze weer een mooie vorm. En als die dadelijk bij hem in de tuin komen, en dan is het weer een prachtige, in dit geval een bolplataan. Ja, want toen was het gewoon de vorm wat erin weer gebracht. En anders komt ze er nooit in, zo moet ik het eigenlijk zien. Hè. Ja, het gaat hulp nodig altijd, ja. Dat klopt. Als ze goed gesnoeid zijn, dan hebben ze ook een prachtige boom voor in die tuin neer te zetten. En dan was altijd zo denken, als ze een goed aanwerk hebt, dan kun je het goed blijven volgen en dan komt het goed. Klopt, ja. We hebben hier allemaal lage stamvormen staan. We hebben nog een beetje een opbouw erin, lage stamvormen. Het zijn dus bomen die hebben een laagstam, half stam. En dat soort bomen die hebben natuurlijk ook een hoogstam. Maar hier beginnen we met de opbouw, met laagstam. En ja, Toscaanse cypressen, amberboom, zuilbeuken, maar dan allemaal in een kleinere uitvoering. Maar die waren ook groot. Dus. Toen zei ze, ja dat wil ik net vragen, want toen zei ze lege stam, blijven die leeg?
Of kunnen ze leeg haaien? Wie gaat dat eigenlijk? Als het een half stam is, blijft de stam inderdaad maar half. Ja, dan blijft hij maar tot hier. Dat is van een hoogstam. Maar sommige van die bomen, die zuilbeuken daar en die amberboom, dat zijn nog wat jonge spillen, maar dat waren dadelijk wel echt volwassen boom. Dus maar dan moesten we dan hier even een beetje, moeten we dat advies eigenlijk vragen. En dan ligt toen me goed welke leeg kunnen haaien, zodat ik wel opbouwen in de tuin haai. Ja, ook. Ja. Ja, en de ene wil direct meteen een volwaardige volwassen boom gepoord hebben en de andere zit nou, ik ben al tevreden met een klein boomje, bij mij groot gaat worden. Wat is de boom van de week, Diana? Ik vind eigenlijk zelf altijd de amberboom en een albizia. De Perzische slaboom. Amberboom is een prachtige boom. Die hebben ook een diverse uitvoeringen. Dus, Hoe staan ze? ja, hier staan wat jongeren. Het dunner dus ze beginnen al een beetje te verkleuren nu, omdat ze in putjes staan. Maar die krijgen natuurlijk prachtige herfstkleuren. Dit wordt eigenlijk een volwassen boom. Die hebben we ook een bolvorm, die hebben we een zuilvorm. En daar kan ze zelfs een leivorm van maken. Dus eigenlijk een hele mooie, prachtige boom. Moest er heel veel kantje mee doen, kent. Dus heel dankbaar. Ja. En de slaboom moest dit Diana? Die verstopt hebben. Ik moet even zelf zoeken in die nieuwe rieën nu dan. Ja, Ja, kijk. daar kan je. Oh. Achter. Ja, kom maar eens kijken. Achter de olijfjes. Oh nee. Dat is een mooi geordend hier. Dat is ook echt fijn aan die rieën kijken. Ja, heb ik gezien. Oh, ik zie die hoop lintjes eraan hangen. Die zijn dus al weg. Zijn er al een deel verkocht? Ja, zeker. Ja. Dit is het. Ja. Dus eigenlijk Ja, ik herken hem terug. In zijn opkomst kreeg dadelijk die prachtige mooie fuchsia roze bloemen. Dit is een jongere versie en dat wordt dadelijk ook een hele mooie volwassen boom. Uiteraard hebben we die natuurlijk ook in grote vormen, meer stammige vormen. Maar ja, dit is ook eigenlijk een pracht voor in de tuin neer te zetten. Ja, zeker. En de meeste, want ik vroeg daar straks ook al, de meeste kunnen ze eigenlijk nu nog planten, maar niet allemaal denk ik. In principe alles nu wat die stuit kan supporten. Mits het vers gepot is nog, dan moeten we nog even wachten met aanwortelen. Maar alles wat een potje kan nu geplant worden. Kijk. Ja. Kijk, ik ga gewoon doorgaan in de tuin. Laat die hanger maar aan de zee liggen. Ik ga aan mijn tuin Doe werken. eens lekker tuinieren. Dan Ja. blijf je dichterbij zijn. Ja, is Ja. goed. Ja, Diana, het is eigenlijk veel te veel om op te nemen. Ik zie hier ook weer dingen planten staan die verkleuren. Wat is dit voor het? Dit is een aasdoorn, een Acer rubrum. Die heet Oktober Glory deze. En in oktober inderdaad, ja, die gewoon die prachtig mooi verkleuren. Dus nog hier, nu is het er fijn mooi groen. En dadelijk in de herfst gaan die echt nog het rood-oranje verkleuren. Dus ook een hele mooie, ja, echt een beetje een sierboom. Ja. En daar worden natuurlijk ook weer diverse varianten in. Ja, eigenlijk is het gewoon te veel. Het is een echte snoepwinkel hier. Dat klopt. Dus, en daar wil ik het eigenlijk bij laten, beste kijkers. Ik snoepie gaat verder, die op vakantie zijn, zou ik zeggen, prettig zonweer. En via gewoon nog even in de tuin verder werken, zodat we de hele nazomer ervan kunnen genieten. Zeker weten. Dan wens ik veel gezondheid en een schone vakantie. Je kunt die gewoon na maandag dinsdag kunt je altijd treffen. Woensdag tot het vrijdag gewoon van 8 tot 6 en de zaterdag van 9 tot 4. Tot volgende week. Tot de volgende week. Hoi! Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.